Opnieuw een mooie zomerse dag. Maar onze zonnige provincie heeft ook een keerzijde. De kans op verbranding is daar groter, dus daar is de kans op huidkanker is daar meer dan in andere provincies. En verder in deze uitzending. Oudste cruiseschip kwam voorbij. En eindelijk weer een zeeuw in de Tour. Goedenavond. Ook in de gemeente Borselen staat sinds vandaag een zonnepaal. Zo'n paal waar je zonnebrandcrème uit kunt pakken. Het is de 6e gemeente in Zeeland die meedoet aan de campagne van de GGD om aandacht te vragen voor huidkanker. Dat is de meest voorkomende vorm van kanker. En het risico erop is in Zeeland veel groter dan in de rest van Nederland. Heeft u zich ingesmeerd? Ja hoor, ja, vanmorgen. Zo gauw ik uit de douche kom, dan doe ik dat helemaal, want dat is het makkelijkste smeren. Ja, smeer altijd. 's Morgens thuis al mijn gezicht en naar de rand hier, constant, regelmatig. Bent u zich er bewust van wat de gevaren kunnen zijn als je verbrandt? Jazeker, want dat heb ik vroeger nog wel eens ervaren toen we, wat dan hier heet, aan de overkant op Domburg zaten. En je eens een keer niet insmeren en dan flink verbranden. Nou, dat wil ik dus niet meer. Wat doet u allemaal om u te beschermen tegen de zon? Nou, goed insmeren, een aantal keren per dag. Na 12 uur shirt aan. Als ik ga wandelen ook dikwijls een shirt aan en een pet op. Weren, kleren en smeren. Daar gaat het over bij de 4 jaar durende campagne van de GGD. Om te benadrukken hoe belangrijk het is om je te beschermen tegen de zon. En deze zomer is de GGD bezig om dat nog bekender te maken bij de mensen. Omdat er in Zeeland dus heel veel zonneuren zijn en omdat het aantal huidkankergevallen fors stijgt. En daarom willen we samen met de gemeentes willen we een goede voorlichting geven om mensen goed bewust te maken van wat de zon doet. Naast Borselen zijn Ruimerzwaal, Veren, Terneuzen, Schouwen-Duiveland en Sluis de gemeenten die meedoen aan de actie van de GGD. We willen de mensen bewust maken van wat de zon doet door matrixborden te plaatsen in bepaalde gemeentes, door reclameborden te plaatsen, ook door zonnebranddispensers te plaatsen op de stranden, op evenementen, op scholen, door zonnedoeken te plaatsen, bijvoorbeeld op kinderdagverblijven, dat soort dingen. Merkt u dat er al meer bewustzijn is? Ja, ik merk dat mensen zich toch wel goed bewust zijn van de zon en wat of de zon met de huid kan doen. Maar het kan altijd beter en daarom is het goed om mensen toch beter bewust te maken van dat het niet alleen 's morgens is dat mensen zich moeten insmeren, maar door heel de dag. Oh, u heeft ook een tasje met smeersels. Wat heeft u er allemaal in zitten? Factor 30? Factor 30. Ja, dan maakt me reclame natuurlijk. Hè. Speciale zonnebrand voor het gezicht? Voor het gezicht is dit, ja. En dit voor de benen. Oh, voorbereid naar het strand. Wel voorbereid, ja hoor. Ja, ja. En ook overal die palen waar je dus smeren, die hier overal langs het strand staan, dat vind ik ook wel belangrijk eigenlijk. De GGD is tevreden hoe de campagne nu verloopt, maar het einddoel: het aantal huidkankerpatiënten aanzienlijk verlagen. Tegen een 32-jarige man uit Sirooskerke op Walcheren, die verdacht wordt van poging tot doodslag, is 4 jaar cel geëist. Dit zijn beelden van de aanhouding van de man. De verdachte stak de ex-vriend van zijn vriendin neer nadat er ruzie was ontstaan over haar. Tijdens een ontmoeting zouden er excuses worden gemaakt, maar in plaats daarvan eindigde het in een steekpartij. Volgens de advocaat van de verdachte was het zelfverdediging. De rechtbank doet over 2 weken uitspraak. Door een fout van de rechtbank loopt het proces rondom een brandbom die explodeerde bij het huis van een politieagent op Tholen langer vertraging op. Een van de 2 verdachten moet psychisch onderzocht worden bij het Pieterbaancentrum. Maar de rechtbank was vergeten hem daarvoor aan te melden. In de tussentijd blijven de verdachten wel vastzitten. Het motief voor de brandbom zou boosheid over een verkeersboete zijn. De zomervakantie is begonnen in Zeeland. Op naar de camping. Of toch niet? Uit onderzoek blijkt dat 1 op de 3 mensen niet van kamperen houdt. Daar snappen ze op kampeerterrein Het Veerse Gat bij Veren helemaal niets van. We staan nu 2 maanden vol gewoon. Dus dat is ieder jaar zo. Dus u snapt helemaal niks dat 1 op de 3 Nederlanders er niks aan vindt? Nee, dat is bijzonder. Houden we zo. Want dan blijft het kamperen nog wat rustig. Dat is ook goed, want anders zijn de kampeerterreinen helemaal vol. Dus nee, ik kan me dat niet voorstellen, maar ja, ieder zijn eigen ding. Ja. Ik ben dol op kamperen met de caravan.
Niet in de tent. En waarom niet in een tent? Het is te primitief voor mij. Ja, je hebt kamperen en kamperen. Het oudste cruiseschip ter wereld voer vandaag langs de kust en over de Westerschelde. De Astoria gaat naar Gent, naar zijn allerlaatste bestemming. En dit is dan de Astoria, bezig met haar laatste reis naar de sloop. Een moment dat meerdere scheepspotters niet wilden missen. Het is een bijzonder gezicht. De laatste keer dat het schip nog aan het varen is, op weg naar de sloperij in Gent. Dus een bijzonder moment. Hofman was er gisteren ook bij toen het schip bij Rotterdam vertrok. Hij noemt de Astoria een schip met een verhaal. In verband met de aanvaring die hij in 1956 gehad heeft, waarbij een Italiaans schip tot zonken gebracht is, de Andrea Doria. Daarna diverse eigenaren gehad, de afgelopen jaren een hoop ellende met de faillissementen en zo. Dus het is, een heel verhaal wat erbij wordt. Het schip komt uit de tijd toen mensen nog 4 of 5 dagen onderweg waren naar Amerika, voor de luchtvaart het overnam. Het is dus ook vergane glorie. Op zijn Engels gezegd een beetje een oude roesthoop, maar het schip ligt al bijna 5 jaar stil. Dus het is ook aan boord is het een stoffige en beschimmelde bedoeling geworden. Maar het is een schip waar nog een beetje lijn in zit. Het is geen grote vierkante bak zoals de moderne schepen die zo heel hoog opgebouwd zijn als een soort van bruidstaart. Met 5, 6, 7, 8.000 passagiers aan boord. Dit is nog een beetje een beschaafd maatje wat leuk zou zijn om op te varen. Maar goed, het is einde verhaal en het wordt netjes gerecycled volgens EU-regels in Gent. Zoals dat hoort. Niet op een strand ergens in India of wat dan ook. Dus het is prima zo. En nu door naar Terneuzen voor die laatste blik en die allerlaatste foto. 7 jaar lang hadden we een Tour de France zonder Zeeuwen. Maar vanaf morgen rijdt er weer eentje mee. Voor Mick van Dijken uit Collijnsplaat wordt het zijn eerste keer in de grootste wielerwedstrijd van de wereld. Ici sur la grande place aujourd'hui pour le Tour de France. Al bijna de hele week is Mick van Dijken in Lille, dit jaar de stad van het Grand Départ. Gisteravond werd hij voorgesteld aan de duizenden wielerfans. Wel best wel wat grote koersen gereden ondertussen, maar dit was wel de ploegenpresentatie, om zo maar te zeggen. Ik heb me laten vertellen, het is het derde grootste sportevenement ter wereld. En om daar dan deel van uit te maken en ook nog eens een keer als trotse Zeeuw, dat is natuurlijk geniaal en daar heb ik super veel zin in. Sinds november is Van Dijken al bezig met de Tour de France. Het wordt zijn eerste grote ronde en daar hoort een hele andere voorbereiding bij. Ik heb zoveel meer geklommen dan bijvoorbeeld vorig jaar. Ik heb nu 140.000 hoogtemeters meer getraind op dit moment dan vorig jaar. Dus dat is echt aanzienlijk. Dus dat is meer dan het dubbele. Voor de rest was het veel trainen, rusten en goed op de voeding letten. Afgelopen jaar mocht de tweelingbroer van Mick, Tim, al meedoen aan zijn eerste grote ronde. Tim die kent me goed en die weet ook misschien wel het beste hoe hij me advies moet geven. Hij heeft zelf een zitvlakblessure opgelopen in de Giro. Dus daar moet je echt voor zorgen dat je zeg maar, dat in ieder geval niet krijgt. Hij is echt gewoon genieten, lol maken, dat is het belangrijkste. En daar gaan mooie dingen uit voortkomen. Dus daar ben ik nu al mee bezig. Het echte pure klimwerk is iets waar Van Dijken niet naar uitkijkt. Hij is er deze Tour vooral om ervoor te zorgen dat zijn kopmannen Primož Roglič en Florian Lipovic ongeschonden de eerste 10 dagen doorkomen. Primož die belde me op, net na de Dauphiné voor Livigno. En daar hadden we een goed gesprek in ieder geval. En dat gaf natuurlijk ook motivatie. Dus ik wil die jongens dolgraag helpen. En daar ben ik echt heel erg gemotiveerd voor, ja. Morgen begint de Tour met een etappe rondom Lille. Daarna zullen er voor Van Dijken 3 hectische weken volgen. Op 27 juli hoopt de wielrenner uit Collijnsplaat te finishen in Parijs. Ik kijk nu al uit naar het moment dat we met Primož of Florian op het podium staan en 1 of 2 etappes gewonnen hebben. En dat ik met een biertje naar de Eiffeltoren sta te kijken. Ik heb gehoord dat er veel Zeeuwen komen kijken en dat geeft mij zoveel kracht. Dus als ik die Zeeuwse vlaggen zie, dus dat gaat goed komen. Veel zon vandaag, een beetje sluierbewolking en stapelwolken. Het werd 23 tot 26 graden. Morgen meer bewolking en veel minder zon. Het kan ook een beetje regenen. En ook de dagen erna zijn regenachtig en koel. En
En op onze site vind je nog een artikel over brandweerman John van Helleman. 30 jaar geleden kwam hij om het leven tijdens een brandweeroefening. En nu wordt eindelijk zijn naam toegevoegd aan het Nationale Monument in Arnhem. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Morgen ben ik er gewoon weer, dan om 6 uur. Graag tot dan, een fijne avond en een heel goed weekend.